De leiding bij de Stichting voor Bosbeheer en Bostoezicht heeft stappen ondernomen om corruptie binnen eigen huis te bestrijden. Enkele weken terug kwam een corruptieschandaal aan het licht, waarbij een Chinese ondernemer is aangehouden en tegen verschillende werknemers van de stichting maatregelen zijn getroffen. SBB-directeur Ruben Ravenberg is van mening dat als mensen strafbare feiten hebben gepleegd, ze daarvoor gestraft moeten worden. Een Chinees van een bedrijf, Chopsticks, Wood NV, als ik het goed heb. Het was zo dat mijn mannen langs gingen, een van mijn mannen. Of hij een tip heeft gehad of wat, maar feit die mannen waren bezig een truck te laden met rondhout en zo. En die man zag, kijk, als je een truck gaat laden voor export, moet er mensen van mij erbij zijn, SBB, en de douane moeten controleren. Maar dat zag men niet. Dus heeft hij zijn directe leidinggevende gebeld. En hij kon hem niet bereiken. Dus heeft hij de daarop hogere, dat is mijn persoon, gebeld. En toen heb ik gezegd, nee, dat moeten we wel toeslaan. Hij heeft contact opgenomen met het Openbaar Ministerie. Politie Houtuin is gekomen en toen zijn ze in de aanval gegaan en alles daar gaan controleren. Ravenberg geeft aan dat er nog steeds onderzoek wordt gedaan hoe het zover heeft kunnen komen dat SBB-werknemers tot deze daad zijn overgegaan. De SBB-directeur legt uit wat de politie en het Openbaar Ministerie hebben aangetroffen bij de ondernemer. Lijkt dat hij voor het rondhout in de container had hij een aantal letterhout ervoor geladen. Dus als je zou kijken, dan zou je denken van het is rondhout. Want letterhout is de duurste hout. Het wordt per kilo verkocht. Dus dan zou men dat smokkelen. De politie heeft toen alles daar in beslag genomen. En ze hebben huiszoeking gedaan daar. En ze hebben duizenden labels gevonden. Zelf helemaal in die man zijn toilet. En het zijn nieuwe labels. En labels die op houtblokken moeten worden gebracht. En het zijn, zolang je houtblok hebt geveld en je wil het uitliepen, moet het een label krijgen. Dus de politie heeft de labels toen aan ons afgestaan. We zijn hier in ons systeem die labels nagegaan, we noemen het logtrekking, om die nummers te zien van, hey, hoe komt men aan zoveel labels? En van waar komen ze? Dus hebben we gezien van, het zijn labels van boomstammen die als het ware al geëxporteerd moeten zijn of verzaagd moeten zijn. En het zijn ook een aantal zijn van een jaar, 2 jaar geleden, dus van 2002, 22, 23 en dit jaar. De ondernemer is voorgeleid en de SBB-medewerkers zijn gestraft met ontslag, schorsing en non-actief.